Deze namen verhoort op 1 januari in gastouderland Friesland. Van directeur Luc van den Brink een grote opluchting. De nieuwe partner zult na Sotercel-site alle financiële romslomp oernemen. Dus ook de uitbetaling van gastouders. En dat kan wel eens in de papieren rennen, want meerdere gastouders gaan nog duizenden euro's te goeden. Wij zelfs zo kwart mogelijk termijn in ieder geval de achterstand die er winnen om die op voor te werken. Wat is een kwarte termijn? Ja, daar kunnen we op dit moment nog geen uitspraken moeten doen. Het zal in ieder geval nog een stuk naar volgend jaar te rennen. Van den Brink zei dat er hier ook contact had met alle dupière gastouden. Maar is dat wel zo? Wij hebben een van haar, Mieke Nink van Drachten. Absoluut niet. Ik weet nergens van. Was dat maar waar, dan wist ik dat ik mijn centjes kreeg. Maar ik weet echt helemaal van niets. Hij heeft mij niet op de hoogte gebracht. Dus ik denk dat ik ook geen centjes ga krijgen. Vrouw Nink zet de buy-in-procedure in gastouderbureau Friesland dan ik gewoon terug. Het wantrouwen bloedt dus grut. Zij is het Drachtse de oude man meer dan 30% van zijn klanten kwijtrekken. En fusie of geen fusie, dat vertrouwen krijg je net samen waarom. Natuurlijk hebben we daar zwaar over. Ja, voor u is het op dit moment het allerbelangrijkste een stukje rust te krijgen. Een stukje positieve insteek richting de toekomst. Nou, ik hoop voor een aantal ouders dat het door kan blijven gaan. Maar ik heb er zelf een hard hoofd in. En wat mij aangaat, mag hij dicht. Liever vandaag als morgen, want hij neemt zoveel mensen mee in de ellende. Ik krijg nog steeds mailtjes binnen van mensen die echt duizenden euro's te goed van hem hebben. En hij denkt dat hij dit op de rails krijgt. Ik hoop het voor hem, maar ik vertrouw het niet. En ik geloof het ook niet. Het gastouderbureau Friesland stiet nog heel tijd onder tafelzorg van de gemeente Smellingelaan. Die wil Joet net reageren op een fusie. Ze doen nog onderzoek naar het bureau uit Culemborg en wacht je ook nog op een GGD-onderzoek naar het bureau van Luc van den Brink.